Dames en heren, het zijn de laatste vandaag. Een van de voorwaarden om te mogen deelnemen aan het B-Jazz International Contest is dat de muzikanten jonger dan 30 jaar moeten zijn. Het volgende duo beantwoordt daar ruimschoots aan, want die jongens zijn 17 en 19 jaar oud. De pianist en drummer wonnen onlangs de contest van het Stormfestival in Oostende van de Vrijstaat O. En hopen ook vanavond het hart van de jury en van u te veroveren. Mag ik u hartelijk applaus voor Schnitzel.
Hallo. Wij zijn Schnitzel met op drums Casper van de Velde en Hendrik Lazur op piano. Merci. Eerst en vooral merci om te blijven, want het is al lang bezig vandaag. En we zijn begonnen met een stuk getiteld Viscositeit. Het is eigenlijk een compositie van mij, maar uiteindelijk, dat geldt voor alle stukken buiten de opgelegde werken die we vandaag spelen. Het zijn composities die ik meeneem, naar, eigenlijk ideeën die ik meeneem naar Casper. En dan samenwerken we ze uit, maar uiteindelijk schiet er bitter weinig over van wat ik op papier heb gezet. Dus zijn het composities van ons. Dank u wel. We gaan voort met Mossa. Dat is een ode aan Limburg. Merci. Thank you.
merci. De voorgaande compositie is getiteld Dave en het Keun. En we gaan verder met het opgelegd werk, getiteld Cantabria. En daarna spelen wij onze standard, en die heet Moon River, uit de film Breakfast at Tiffany's. Merci. Thank you.
Dank u. Dat was een compositie getiteld Vluchtigheid. En we gaan verder met een andere compositie, getiteld Genster. En Genster is een vonkje van een haardvuur. Voilà. Merci voor jullie aandacht, alvast. Dank u wel. Nu gaan wij ons helaas al laatste stuk spelen.
En dat heet Tot hier was ik gekomen. Casper van de Velde op drums en Hendrik Lazuur op piano. Schnitzel, merci. Thank you.
Dat was dus Sir Schnitzel. U hoeft nog niet naar huis te gaan, want zo meteen is hij hier beneden in het café nog een jam-sessie. Met misschien ook iemand van deze muzikanten bij die je vanavond gezien hebt. Als u nieuwsgierig bent naar de uitslag, dat bent u uiteraard. Dan verwacht ik u allemaal morgen om 3 uur in de Stadsschouwburg van Leuven. Nog een fijne avond en bedankt dat u er was. Dag.